Kieskompas laat het zien. Zeeuwen voelen zich tot in vezels verbonden met hun provincie. Maar woningbouw vinden de Zeeuwen dan toch weer minder belangrijk. En verder in deze Zeeland nu. 2 jaar cel voor man uit Hellevoetsluis. En dit moet het jaar worden van Anneloes Lammerts. Goedenavond. Zeeuwen voelen zich het sterkst van alle Nederlanders verbonden met hun eigen provincie. Dat blijkt uit de uitslag van de Kieskompas-enquête 2023... die gehouden is onder 5000 Nederlanders. En als het gaat om het lijstje van belangrijke thema's bij de komende statenverkiezingen, staat bij de Zeeuwen klimaat en natuur op 1. En terwijl de woningnood hoog is, staat woningbouw voor de Zeeuwen juist helemaal onderaan. Ik denk dat er ook echt in je bloed moet zitten om hier in Zeeland te willen wonen. Dus dat het daardoor misschien minder ja, hoe zeg ik dat? Een thema is. Ja, een thema is, ja. Nou, dat kan ik me wel begrijpen. Ook omdat juist in Zeeland heb je nog kans op een betaalbare woning. Dus ik kan me voorstellen dat dat niet zo belangrijk is. Ja, en ik heb zelf ook al 15 jaar een koophuis. Dus voor mij is dat inderdaad wat veel minder belangrijk dan, denk ik, in de rest van het land. Ik heb al een woning. Dus ik ben nog niet op zoek of iets. Dus ik zit daar niet mee. Dus voor jou speelt dat thema ook niet? Nee, voor mij speelt dat thema niet, nee. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja, politiek verslaggever Heiko Strietman. Heel Nederland is wanhopig op zoek naar een huis, maar Zeeuwen zeggen, ach ja, het is voor ons niet zo'n thema. Ja, het betekent... Dat is toch wel inderdaad opvallend, hè? Klopt. Het betekent ook niet dat Zeeuwen helemaal niet op zoek zijn, want dat is wel degelijk zo. Hè. Veel Zeeuwen zoeken nog steeds betaalbare woningen. Alleen in vergelijking met andere regio's vinden wij dat thema bij deze verkiezingen gewoon net iets minder belangrijk. En wat viel jij nog meer op uit die enquête? Nou ja, je hebt de Tweede Kamerverkiezingen, je hebt de gemeenteraadsverkiezingen en je hebt deze, de Provinciale Statenverkiezingen. En uit die enquête blijkt dat Zeeuwen deze verkiezingen het meest belangrijk vinden. Ja, dat iedereen ook een beetje één richting op kijkt en met elkaar samenwerkt en niet dat er eilandjes zeg maar ontstaan. Ja, de tunnel vind ik iets. Ja, onder andere, ja. Dus echt wel de lokale, provinciale thema's? Zeker, ja. Het wordt een keer tijd dat er verandering komt in Nederland. Is er ook nog in de provincie een onderwerp of een thema waarvan u zegt van dat vind ik ook nog belangrijk? Nee, daar maak ik me niet zo druk om. Nee. Het gaat meer landelijk. Belangrijk ook dat het nu weer provinciale verkiezingen zijn? Absoluut, want juist in de provincie begint het. En het is juist belangrijk dat de kleine dingen van de provincie, dat die juist gewoon opgelost worden en dat je mee kan denken. Ja, wat trouwens interessant is, je hoort het die meneer net zeggen, landelijk moet er iets veranderen. En dat is ook iets wat je heel sterk terug hoort bij de nieuwe partijen, BBB, JA21, BVNL. Ja, die hameren op het feit dat de Provinciale Staten de Eerste Kamer kiezen. Nou ja, en de Eerste Kamer die kan natuurlijk weer het vuur aan de schenen leggen, indirect bij het kabinet. Dus dat kan zorgen voor verandering, zo zeggen die partijen. Nou, veel affiniteit dus met die komende Provinciale Statenverkiezingen. Maar aan de andere kant, met Europa hebben we niet zoveel hè, hier in Zeeland. Nee, dat hoor je op straat ook. Het is toch, hoewel Brussel hemelsbreed best dichtbij is het voor veel Zeeuwen toch ver van hun bed. En dat is wel interessant, want je hebt hier in Zeeland behoorlijk veel projecten die subsidie krijgen vanuit Europa. Maar goed, het draagt blijkbaar niet bij aan de verbondenheid. Voelt u zich verbonden met Europa? Ja. Het moet wel, hè? Toch? Voel jij even verbonden? Ik stel de vragen meestal. Ja, Heiko, het moet wel, hè, horen we hier. Nog dan iets, de helft van de Zeeuwen zegt überhaupt dat ze de politiek niet vertrouwen. Klopt, overigens is Zeeland daarin lang niet de enige, want bij maar liefst 9 van de 12 provincies is het wantrouwen in politici groot. Kortom, nog veel werk aan de winkel voor de politiek. Ja, en de hele enquête die staat op onze site voor degenen die het nog willen gaan doorlezen. Dankjewel, Heiko. Een 51-jarige man uit Hellevoetsluis moet 2 jaar de cel in nadat hij afgelopen zomer inreed op terrassen in Renesse. De paniek was toen groot en ook raakte er 1 vrouw licht gewond. De man was doorgedraaid nadat hij van portiers te horen had gekregen dat hij geen bier mocht drinken op straat. Het dagelijks provinciebestuur wil €150.000 storten op Giro 555 voor de slachtoffers van de aardbevingen in Syrië en Turkije. Provinciale staten moeten er nog wel mee instemmen. In het voorstel wijst het provinciebestuur op de internationale hulp die Zeeland in 1953 zelf kreeg na de watersnoodramp.
Eerder al gaf een aantal Zeeuwse gemeenten aan dat ze €1 per inwoner doneren aan Giro 555. Een 65-jarige man uit Achterkerken hoeft niet naar de gevangenis voor het doodrijden van een 18-jarige scooterrijdster vorig jaar. Wel krijgt hij een taakstraf van 240 uur en mag hij 2 jaar geen auto of vrachtwagen rijden. De man reed in een bedrijfswagen en sloeg af op de Kleverskerkseweg in Middelburg toen hij de scooter over het hoofd zag. Later bleek dat zijn wagen onder meer geen dode hoekspiegel had. Justitie had een half jaar cel geëist, maar de rechtbank is milder omdat de man oprecht spijt heeft betuigd tegenover de familie van het slachtoffer. De omgedraaide basisschool in Oost-Soeburg kost de gemeente nog eens 2 ton extra. Het gaat om extra kosten voor de architect, voor advocaatkosten en de huur van tijdelijke huisvesting voor de leerlingen. De school, de tweemasten Chameleon, bleek een jaar geleden per ongeluk achterstevoren gebouwd. En nadat die school opnieuw was opgezet, bleek het nieuwe gebouw toen weer te dicht op de weg te zijn gezet. Toch wordt de bouw nu afgemaakt. En de gemeente probeert wel de schade te verhalen op andere betrokken partijen. 2023 moet het jaar worden van Anneloes Lammerts uit Schuddebeurs. Het afgelopen jaar veranderde ze drastisch van levensstijl om haar Olympische droom na te jagen. Want dit jaar wil ze zich namelijk plaatsen voor de Spelen van Parijs. In een nieuwe Olympische discipline, kitefoilen. Zweven op een plank met een kite boven het water met snelheden tot over de 60 km per uur. Kitefoilen. Het is de sport waarmee Anneloes Lammerts naar de Olympische Spelen wil. En aan die droom werkt ze nu keihard. Gedurende het jaar trainen we veel, maar nu is de winterstop, dus we hebben even geen wedstrijden. Dus nu 6 dagen per week hier met Lars aan het trainen. Voor het foilen moet je heel sterk zijn en ook wat zwaarder dan voorheen. Dus daar ben ik gewoon mee bezig om zo sterk mogelijk te worden. Fitter dan ooit? Fitter dan ooit. 29 en fitter dan ooit. Tot voor kort was Lammerts kitesurfster en deed ze vooral trucjes. Maar toen kitefoilen olympisch werd, kreeg ze de kans om zich bij Team NL te voegen. Daardoor werkt ze nu in Den Haag met Olympisch kampioenen als Kieran Badlou en Marit Bouwmeester. Super inspirerend. Zij zijn de allerbeste en wat zij hebben bereikt, dat is mijn doel. In het topcelcentrum werkt Lammerts samen met de experts op het gebied van watersport. Ja, eigenlijk wat ik moet eten op een dag, hoeveel, vooral meer eten. Elke periode willen we ergens op focussen. En nu is het dan om sterker te worden en wat zwaarder te worden. Hier weet ze gewoon hoe je dat moet doen. Dan van de gym door naar het strand, want hier voor deze kust moet het komende zomer gebeuren. Het plaatsen voor de Olympische Spelen. We hebben hier in augustus het WK in Scheveningen en dat is de eerste kwalificatiewedstrijd voor de Olympische Spelen. Daar gaan de top 8 landen, hebben daar een eerste plek en dan gedurende het volgende jaar tot aan de Spelen worden er nog meer plekken vergeven. Dus eigenlijk aankomend jaar het WK hier op thuiswater wordt het allerbelangrijkste. Het verschil tussen wedstrijden kitesurfen en kitefoilen is dat bij het foilen het niet meer gaat om trucjes, maar om racen. Toen Lammerts net met kitefoilen begon, wist ze niet wat ze meemaakte. De eerste keer geeft het echt een bizar gevoel. Gewoon, je hart staat even stil, zo voelt het. Nu is het steeds als je een stapje erbij doet, steeds als je wat harder gaat, geeft het een enorme kick. Ondanks dat Lammerts nog maar net met de sport bezig is, wil ze tijdens de Spelen niet alleen maar meedoen. Ik doe wel mee om te winnen, maar zo erheen gaan zal al een unieke ervaring zijn. Het is de eerste keer dat het Olympisch is, dus ik denk dat dat heel speciaal wordt. Maar mijn doel is nu gewoon de volgende stap maken, zodat ik als het WK hier is voor top 5 en hopelijk top 3 kan gaan en dan vervolgens daar wel voor een medaille te gaan. En de komende dagen kunnen we weer los, want het is carnaval. Vorig jaar werden we nog geplaagd door corona. En kon er niet veel doorgaan, maar dit wordt echt weer oude stijl. Vanochtend was er in Sint-Jan-Steen al kindercarnaval. Hoeveel geld heb je al opgebracht vandaag? Ik heb nog geen idee. Maar je bent de jackpot. Ja, dat gaan we zo zien, hè? In alle vroegte werden de biggenpakken, duikbrillen of cowboylaarzen uit de kast gehaald. Zo'n 140 basisschoolleerlingen liepen in een carnavalsoptocht door de straten van het dorp. We gaan snoepjes uitdelen en wij doen mee met de optocht. Wat zijn jullie precies? Holbewoners. Ik ben een Napoleon
En ik zit met mijn groep helemaal waar de carnavalskom. En jullie mogen bijna helemaal vooraan lopen, hè? Ja. Hoe vind je dat? Ja, leuk. Mijn vrienden ook. Snoep gooien naar kinderen. Ja. Keihard gooien. Weet niet, ja. Het ging niet alleen om het kostuum, maar ook om de act. We doen een dansje wat past bij de holbewoners. En dan moeten we ook zo gaan staan als echte holbewoners. Heel veel toverdrank maken. We kunnen niks zingen, dat gaat niet, we kunnen dat niet. Muntje, en dan moet je aan mijn arm draaien. Ting, you win. Ik heb gewonnen. En dan krijg je een muntje terug. Heb ik de jackpot? Ja. En zo kon je carnaval vandaag als rijk man of vrouw beginnen. Ik ben miljonair. Ja, zo te zien wel nu, ja. En je hebt ook een bezem in de hand, hè? Ja. Wat kun je daarmee? Dan kunnen we mee vliegen. Kun je dat eens laten zien hoe dat gaat? Een vliegende start voor het Zeeuwse carnavalsweekend. Een stormachtige dag, windkracht 7 aan de kust in Zeeland. Maar met een temperatuur van gemiddeld net boven de 10 graden was het niet koud. En morgen waait het minder hard, maar hebben we dan wel weer kans op een regenbui. Vanaf zondag wordt het wat rustiger weer. En lees op onze site het verhaal van vertrekkend directeur Karin Smit van zorgorganisatie Het Gors. Ze vindt dat er veel te veel zorggeld weglekt naar bureaucratie. Vooral sinds de gemeenten verantwoordelijk zijn geworden voor de zorg is er enorm veel papierwerk bijgekomen, zegt Smit. Kijk dus ook op onze site. Maar kijk ook naar tv, want morgenavond is er weer een nieuwe Zeeland Nu. Dan ook weer met het weekoverzicht. Heel graag tot dan en alvast een fijn weekend.